28 januari is de Europese Dag van de Privacy. Deze dag is bedoeld om burgers beter te informeren over hun rechten over hun persoonsgegevens die door organisaties, bedrijven en de overheid verwerkt worden. En om bedrijven en organisaties aan te sporen beter met persoonsgegevens om te gaan. SURF vraagt hier graag aandacht voor. Maar wat is privacy nou eigenlijk? Ik ben Rosanne Pauw, Product Manager Cybersafe Yourself bij SURF. Lees meer over privacy en datalekken in mijn blogs.